Heet het poem Lancôme. Het nalaten, het vergetene, de laden die sprakeloos prijsgeven, het inzichtige, het voortvluchtige, het geblevene. Terwijl het gedicht zich besterft en herleeft, men zich doorziet door het glas van zijn geest, geurt het volmaakte onterfd in zijn leegte. Nu moet men ontzinnen met monden vol ogen, zich tellen, halveren, in naschrift vervliegen, verbreken in daglicht, in lijfgoed verteren. Opdat men zich nalaat, al dunner, al minder, uitwendig het tijdstip, opdat men zich wegdoet in aangetast eten, de taalkunde aflaat. Dat is hem.